Al beter, ja. Maar even inkomen. Ja. 88 jaar dat ik het al. Ja, ik wil piano spelen. Maar ten eerste wie dat te duur. En ten tweede heen wij geen gelegenheid om een piano tussen te zetten. Dus dat kon net terug. En toen weer er iemand die hier een oud mandoline. Nou, toen speel ik er eerst uit mezelf wat op. En toen zei hij, ja, als het nou wat spelen was, dan moest ik leren. Nou, nog even een tranen trekken. Ik werd bij een maand 95. En wat ga je om met een mandoline? Wat is dat? Alles. Nou, dat is juist niet wel. Dat is mijn... Nee, de mandoline net wel in de jet. Ik ga accordeon spelen. Mijn man speelt ik accordeon. En dan ga ik accordeon spelen. Ik ga wel accordeon lesje. Maar eerst weer kwam er iemand bij me en die zei tegen me... Ik wil zo graag mandoline spelen. Je wil jou me helpen. Ik zei, mijn man zit erbij. Hij zei, ja, wel, dat ken ze wel. Ik zei, hartig alsjeblieft op, dat ken ik net. Ik ken net mandoline les, ja, ik ken wel spelen, maar... Nou, en doen we op rest, doe dat nog maar. En nou, dan ga ik het niet. En toen ga ik, nou, ik ga wel over 100 horen. Hij leert nou net meer bij me, hè. Dat is onzin, dat hoeft niet meer. Nee? Nou, leert er dan nog wat bij me? Ik leer bij die. Ik ben al 21 jaar leerling van jou, hè. Ja, die wil wel mee. Ik heb het lesje altijd weer omvreden. Ja. Ja. Jo, speel je net van papier. Omdat ik het net zien ken. En hoe gaat dat dan? Nou, dat speel je? Uit mijn hollen. Je weet gewoon wat je dwaalmatte. Nou, wat ik jer, dat speel ik, nee. Ik vind het heerlijk om te spelen. Als wij nou met z'n beiden spelen, dan hoeft het helemaal niet, die is altijd goed te gaan. De ene keer gaat het wel goed, en de andere keer, nou, dan wil het eens een keer net. Nou, dan doen we een paar minder. En als het goed gaat, nou, dan doen we een paar meer. Dat maakt het al net uit. Nee, dat maakt het dus nog wel niks meer uit. Als wij er maar al in hebben. Ja. En dan hoort het net in vindt een man te jaren. Ja, dat is jammer. Ja, nou ja. Ja, maar dat hindert niet, want we zitten hier toch met z'n beiden. Daarom. Dat je niet lessen. Ja. Ja, als ik zeg, dat nou gaat, dan hoop ik het al. Dan hoop ik al dat ik terugspelen kan. Ja.